De sloop van de silo's van de voormalige Suikerunie is begonnen. Voordat de silo's daadwerkelijk tegen de grond gaan, worden eerst de metalen omhulsels verwijderd. En dat is een nogal tijdrovend karwei. Met de silo's verdwijnt een typisch Gronings stadsgezicht. Er blijven trouwens wel een paar onderdelen van de suikerfabriek staan. Het is nog onduidelijk wat er in de toekomst met het terrein gaat gebeuren. Tot die tijd kunnen er culturele activiteiten gehouden worden. Treinreizigers tussen Groningen en Roodeschool en tussen Groningen en Delfzijl hebben de hele ochtend last gehad van een sein- en wisselstoring bij Sauert. De storing begon net na de spits om 9 uur. Eerst werd het treinverkeer alleen ontregeld, maar later reed er helemaal geen trein meer en moest Arriva bussen inzetten. Pas tegen 12:30 was het euvel verholpen en reden de treinen weer volgens het spoorboekje. Een TBS'er in de Van Mesdagkliniek heeft zichzelf zo lang uitgehongerd dat hij bijna kon ontsnappen. Volgens RTV Noord was de man zo mager geworden dat hij afgelopen weekend door een klein raampje naar buiten kon kruipen. Daarna probeerde hij over de muur zijn weg naar de vrijheid te klimmen. Waarschijnlijk heeft een andere TBS'er alarm geslagen, waardoor de ontsnappingspoging mislukte. De Van Mesdagkliniek zegt maatregelen te treffen om een herhaling te voorkomen. Aan de Beijermerweg is vanmiddag bijna een woonboot gezonken. De Groninger brandweer was er net op tijd bij en pompte het schip leeg. Uit onderzoek bleek dat er een klein lek in het woonschip zat. Door de werkzaamheden was de Beijermerweg korte tijd afgesloten. Van de bewoners wordt verwacht dat zij het lek zelf laten dichten.